Cornelis en Rogier. Beste Q-DJ's. Dit is een heel speciaal moment. Het is technisch, niet evident allemaal, maar we gaan het toch doen. Wij tellen af van 5 naar 1 dus. En dan gaan we jullie allemaal gezamenlijk laten beginnen voorlezen in het hele land. Zijn jullie er klaar voor allemaal? Ja. Oké, dan gaan we. 5, 4, 3, 2, 1, go! Was eens een liedje, een dwergje dat niet verliefd kon worden. Of bezorgde hem kriebels. En zijn naam, Uppie Duppie, was ook geen pluspunt bij zijn zoektocht. Dus vroeg hij raad aan dokter Vogel in Blabla Boem Boemland. Die schreef hem 3 magische pilletjes voor, waarmee hij 3 wensen in vervulling kon laten gaan. Uppie Duppie wist niet goed wat ermee gedaan. Hij had immers geleerd nooit pilletjes aan te nemen van vreemde mannen. Toch besloot hij zo'n blauw, magisch pilletje in te nemen. En wenste hij dat er iets zou gebeuren dat hij nog nooit eerder had gevoeld in zijn leven. Hij groeide en groeide en groeide. Uppie Duppie was niet langer een dwergje, maar een reus. De reuzendwerg dacht, als reus kan ik ver stappen en de wereld verkennen. En dus ging hij op weg. Uppie Duppie ontmoette een heleboel leuke, spannende vrouwtjes. Maar ze vonden allemaal dat hij uit de hoogte deed. Dit maakte hem heel verdrietig. Toch besloot hij door te gaan. En opeens, wat zag hij daar? Het was de goede fee die op de heuvel verscheen. Ze gaf hem de wijze raad. Geen enkel pilletje helpt als het om de liefde gaat. Hij gooide zijn 2 resterende pilletjes in de vuilnisbak. Vol goede moed en op zijn gemak startte hij zijn tocht naar het nieuwe liefdesland. Omdat hij zo groot was, kon hij het hele land zien. Hij klom op de hoogste berg en speurde het landschap af. Beneden zag hij dwergen en reuzen met blanke en bruine neuzen, mannetjes en vrouwtjes, een keuze zo groot. Uppie Duppie struikelde en viel met zijn neus voor een kabouterhuisje. Door het raampje zag hij een prachtig meisje met lange bruine haren en mooie groene ogen. Volledig buiten zijn zinnen bekeek hij haar en vroeg zich af of het mogelijk was dat liefde voor hem geen verboden woord meer was. Maar ja, hij is nu groot en zij is klein. Zou het tussen hen ooit iets kunnen zijn? Ze kwam naar buiten en zei: Ik ben Lolientje. Wie ben jij? Hij stamelde: Ik ben Uppie Duppie, de reuzendwerg uit Blabla Boem Boemland. En ben op zoek naar liefde. Liefde heb ik veel te geven, antwoordde ze. Maar hoe kan ik met zo'n reuzendwerg leven? Dat is geen probleem, zei Uppie Duppie. Ik weet nog precies waar ik mijn blauwe pilletjes heb weggegooid. Spring maar in mijn nek. Na een lange tocht kwamen ze aan bij de vuilnisbak. En daar zagen ze een reuzenkonijn. Snel doorzocht Uppie Duppie de vuilnisbak. Helaas was er geen pilletje meer te vinden. Het reuzenkonijn had ze allebei opgepeuzeld. Uppie Duppie viel snikkend neer op zijn knieën. En de tranen stroomden als watervallen naar beneden. Lolientje zei: Je moet niet huilen. En gaf hem een zoen. En wat gebeurde er toen? Hij kromp en kromp en kromp tot hij zo klein als een kaboutermeisje was. Het pilletje was plots uitgewerkt. Ja, zo gaat dat nu eenmaal met blauwe pilletjes. Uppie Duppie en Lolientje voelden dat hun liefde reuze groot was. En ze leefden nog klein en gelukkig.